ons leiden. Wat verschilt de ene mens van de ander? De ene is een lompe loer en de ander die is schrander. De een weet zich bij de lui wel mooitjes te doen voor en de ander is een dwaas, die weet niet hoe het hoort. Dat schoot mij in de zin, juist als ik onder andere een van mijn kennis zag, mijn landsman en uitlander, die heel zijn goedje had verslampapt en versluimd en uit onachtzaamheid verwaarloosd en verzuimd. Gelijk als ik, die ook alles even thuis wuist. En verspeeld, verhazardeerd, versloerd, verslept en veroordeeld. Ik zag hem aan. Hij stond, ja, hij was bevooid en over, ellendig, jichtig, krank. Hij had nog om nog over. Wel, landsman, zei ik, hoe zo schamel en bedrukt. Ach, kreet hij. Oh, mijn goedje, is gans verongelukt. De vlijers die weleer mijn beste vrienden schenen, zijn met mijn middelen verdreven en verdwenen. En is er ergens een, hij scheert me bij de gek. Mijn maagschap schuwt mij en aanzien mij met de nek. Helaas, wat komt mij op? De dood is al mijn wensen. Ik die verlaten ben van God en alle mensen. Mijn oren werden dol. Mijn tong sprak zeer vermoed. Hebt gij nou alle raad verloren met uw goed? Zorgloze, trage mens is het zo ver gekomen dat u de wanhoop heeft ook alle hoop ontnomen. Nou, dat is een euvele zaak, dan zijt ge meester aan. Ik ben van stad en staat uw gildebroer, een man die ook heeft geproefd. Verscheidenheid van spoeden, van grote weelde tot bittere armoede. Nochtans, ik was getroost en heb mij gans verzet waar het avontuur mij bracht. Ik was mager soms, dan vet. En kijk dan eens naar mijn voortreffelijkheden. En net de goede kleden. Ik ben gezond van lijf en leden. Ik had niets toen ik hier kwam. Het ging al door de keel. Ik heb niks. En toch heb ik heel veel, omdat mij niks ontbreekt. Ik heb een zekere kunst waarmee ik mij in het leven hou en verwerf een ieders gunst. Hier is een slag van volk. Dat toch op alle punten de beste willen zijn, doeltreffelijk uit de munten, hoewel ze plompe plat en boers zijn van verstand, die blaas ik in het oor, hetgeen hen het best bevalt. Die prijs ik hun verstand en schoonheid van manieren en grootheid van de geest. Zo moet je dat versieren. Ik loof al wat zij loven, is het recht, onrecht of boos. Haar oordeel acht ik hoog, al is het gans hoekeloos. Ik zet mij naar de tijd en naar haar zotte grillen. Ik doe al wat zij doen, ik wil al wat zij willen. En is het niet van harte, het is al toos naar de schijn. Dat doet mij zeer geliefd. Bij hoge heren zijn. Nou, zo pratende beland ik opeens in de hal. En daar riepen de vleeshouwers gelijk van overal. Hé zeg, hou zeg meneer, moet je wat kopen? Hierheen ouwe kennis. Zeg, jij moet mijn toonbank niet voorbij lopen. Ik heb toch heel wat keurs. Kijk eens, ik heb mooi kalfsvlees, rundvlees. Schapenvlees, kijk zelf maar. He, dat is een wierige zuiglam. Dat is een schagerschaap. En dat is een lamstaart van een jaar. Hé, wat doe je nou? Ga je naar een aar? Jij zal je diep beklagen. En toen
kwamen Pietertje en Wabbetje Gerrit vragen: meneer, zullen wij het vast al dragen? Wij waren alweer weg van dat geraas. Wij stonden op de Vogelmarkt. Nou, daar kreten de wijven: hoor hier, hele baas, schort jou nou geen excellente haas? Word je dan geen reine kapoen, hè? Hé, hey, Vennetje, moet je dan geen duiven, geen knijden, geen hoenders, geen kalkoenen om in de vleespastei te zetten, te laderen of te braan? Maar vandaar ben ik met mijn landsman de Gaarmarkt opgegaan. Nou, daar was het. Ziet, dat is een kruishondje. En dat is een koperstikje voor 2,5. En die halsknoop, die kost een halve stuiver. Word je dan geen pens? Geen koevoet, geen nieren, geen lever, geen middelrif, geen hoofdvlees. Oh, dat smaakt zo zoet. Hé, wat moet je? Slapper aan? Jasper Goedbloed, zeg dan wat je hebben wil. Ik hebben waar die blijven prijzen. Gesalijde worsten, varkensjuw, vette saucijzen. Nee, nou even niet. Giertje Gijze. En we kuierden weer voort naar de vreemde vogellui. Nou, die vielen mij aan boord. Hoort, koopman, hoort! Wil je mij voorbij? Dan kan je niet door de beugel. Waar zoek je? Een overzeese zwaan, een godgans, een eendvleugel. Ik kreeg laatst uit de samensleep met talingen en woerden. Kijk maar, dat zijn knoppen, dat zijn smieten en dat is een vleugel die Hans niet. Dat is een pijlstaartje, ja. Steelste beestje wat door de lucht vliegt. En zo heb ik nog bij paren. Of zoek je kampervleugels die al geplukt waren? Nee zeg, die zie ik niet zo gaar. Die zien er zo smerig uit alsof ze voor koksjongen in het kombuis hebben gevaren. En die andere vleugels die zien mij te paars en te groen. Nou, dat is niet waar. Weet je wat jij moet doen? Je moet mij maar laten kiezen. Maar wij stonden al bij het stalletje van de Vriezen. Ik mag er niet om verliezen, riep Sjeuken Sikkes van Franje. Zo waar als ik leef, de hele bout om één reaal. Dat is niet te koop, dat is te geef. Met zag mij de wortelteef. Trein dubbeldam van de schoten. En toen was het, wat zijn het meeste, lievertje? Pasternakelen, pietenwachtelen of kruiten? Och, kijk eens naar dat hartje. Is het niet mooi gesloten? Ik heb zo'n fijn warm moesje met fijne toekrijden erbij. Oeh, het zijn worteltjes en raapjes. Het smaakt als andere appelen en rijstenbrei. Nou, daar gingen we gauw over hem langs de brouwerij van het Jeruzalemkruis. En toen moest ik toch ineens zo bloemen. Maar onder de varkensluis zat Koeren Jan zich een boegal uit te kwakken. Maar met dat hij mij zag, hij rees en hij liet mij kakken. Nou, mijn landsman die dat zag, die begon te breutelen. En die sprak, dat moet de grote monseur wezen. Die gemeende kakkerlak. Dus ik diste ze maar een braadje of van lang vervlogen. Over spoken en geesten. Dat is altijd goed ingaan met het spinvolk. Dat volkje, zo zei ik, dat moeten duveljagers wezen. Want dat volkje, die geesten, die spoken, die laten zich tijden niet meer zien. Enfin, toen ik uitgekakt was, schikte ik mijn veren en mijn baard. Mijn schier en mijn mond kwam. En zo baardenstrijkend belandde ik op de Middeldam. En toen Lijsbeth Fokkels me daar vroeg, oh, toen was het, koopman, ik geef je garanje. Koop bij mij nou krenten, rozijnen en appeltjes van oranje en verse kastanje uit Spanje, dat ons volk net heeft gevrijbuit. Maar wij glipten gauw het hoekje om naar het steegje waar de mosseleters staan. En die stonden daar ook in een heel gelid. Mosselen, mosselen, vers en wit,
Zeelandse mosselen, Benedict. Mosselen zo groot als oesters. Ja, dat zeiden die kluivers. En toen kwam een buurwijfmeid. En die kocht een emmer vol voor 2 stuivers. Het wat roerde die snuivers naar de beet van een perperde pop. En toen kwam de schout met zijn rakken en die ruimde het hele zootje op. De een gaf die meid een schop, de ander een koontje, die weer een klater. En ze wurpen de matten, de maten, de pater zo in het water. Gek, dacht ik. Wat is het toch een gespuis? Wat denken ze wel dat ze binnen? Laten ze dieven vangen. In plaats van arme lui, laten ze toch een duitje winnen. Dus wij gingen weer verder de wacht neer over de korenmarkt. Op kwamen bij de buurs. En daar kreeg ik toch een bonjours. En een Barcelemanis van de grote monseurs. En goedags de pelzers en schreurs, dat mijn landsman die bril zag van het steeds maar om moeten keren. In godsnaam, zei hij, ken je mij dat ook niet leren? En meteen begon hij me te vieren, te eren als een grote kadet. Jawel, zei ik, maar zie toe dat u goed op uw woorden let. U moet pluimstrijken, schoon praten en liefkozen, de grote, rijke monseurs. Al waar het goddelozen en strijken ze het zeem van honing op de boot. Dat is een nutte kunst die mijn verstand uitvond. Volg mijn voetsporen na. Het zal u gaan naar wensen. Maakt afgoden van de hoogvermogende mensen.